als ik waarom zo naar mijn kwaliteit, waar ik vroeger net pest. Dus ik weet net echt precies hoe het viel. Dit is squallen. De bloei, die docht mij aan het project Anno N. En dat is een project dat gaat dus over pesten. Nou ben ik heel nieuwsgierig hoe dat je gaat op deze squallen. Of niet dan? Ja. Ja, dat dacht ik. Nou. Waar hem juist een beetje de grondboeks op redden. Ik vind het wel chill. Hey Ties, waar is nou Anno N? Dat is een slechterik die alles kan hacken en zo. En dan moeten wij alle keer opdrachten en zo van. Enter Monster Key. Oh. Anno N, ja, die zit in de feestnis, maar die is ontsnapt. En dat is wel heel spannend. Je bent een lieke slim als de band die mij vroeger jarenlang pest had. Na 2 keer winnen, wordt shirt echt 2 keer op slot. Hey jongens, wat doen we nou? We moeten de directeur vinden. Dat is al. Veers en hoes. A. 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 Is dit de A? Dit is de A, de hoofdletter A. Oké, hoofdletter A. Ter henne of te kappelen? Eva zei ter henne. Michael Jackson zei ter henne, maar ik klikte verkeerd. Warner zei geen van beiden, dan maar jou. De Friends Extra zei ter henne, want daar ligt Chameleondorp. En de schrijver daarvan is in mijn dorp geboren, dus door Wennis die Langersweg. Anime Wiepstrijder zei Colme Pomp. Ja, ik heet Mark, zei ter henne. Karbit shitten, hartstikke mooi. Rosalie, die zei geen flauw idee. Sven die zei ter henne, want er wen het mijn paken. Fortnite is grappig, zei Wommeljong. Aafke die zei mijn bebbe wen het in ter kappelen. Danetje, of Danetje, zei Dokkum. Oké, en Hedwig zei ter henne, want daar wan je ik. Nou, cool. De henne. Ter henne? Ja. Oké, en hoe is het in ter henne? Obama. Het is wel een leuk dorp om te wonen. Jawel. Ja. En dan is geen heel kaf zitten. Nee. Nee. De P van poep. De P van poep, zei de Reinoud. Maar ik heb wel een eigen bos. Zodiac. Ja. Oké. Of PK? Jouwe. Jouwe. Plamee? Ja, makkelijk. Wat is slimmer? Erger? Pesten of plegen? Rosalie die reageert hartstikke leuk. Die zei, hey Reinhard, ik had die ontmoet. Ik ben er blij mee. Nou, ik kijk Rosalie, dankjewel. Fortnite is grappig, zei pesten. Sowieso wel pesten is volle erger als plegen. Nou, dat denk ik maar niet eens. Officieel Billy Melissa zei pesten. Lillebouw zei pesten. Energy Girls het helaas pesten. Nou, Rosalie zei, ik bedoelde trouwens pesten. Officieel Billy Melissa zei first, ik ben de eerste. Beste vriendinnengroep zei allebei wel. En Kobe zei het verkeerde, pesten bedoel ik. En Ninte zei het verkeerde. Dus die bedoelde ik pesten. Pesten. Pesten? Ja. Waarom dan? Pesten is altijd en leertje is wat minder erg en is soms. Pesten, omdat dan word je in elkaar geslagen. Plegen is eigenlijk een beetje een flauw grapje. Je mag je hoer kennen en weer terug. Maar als er echt pest wordt, je weer opwachten naar je kwaliteit of je weer boeten sluiten, nou dan is er wel echt sprake van pesten. En dat wilden we net. Hey, ga je wel eens te krijgen met pesten op school? Ja, wij hadden wel eens met de meidjes in hand. Een periode binnen onze squalen verseerd. Er was een squal in te kappelen en een squal in te rennen. Dat is nou in je squallen, dat is nou bloei. En in het moedje van de band werd het wel eens even lastig. De band die kon ook wel niet goed, kon nou net zo goed geerwerkje en dan wint ze ook wel aan het narien. En dat had wel even meespelen toen we naar in je squallen te gaan. Ja, dit is echt een mooie pur. De P van poep. Stikkertje? Ja! Wat kist het beste doen als iemand in een klasse pest wordt? Gio die zei naar de juf gaan. Heel goed Gio. Pieter Pro zei voor you page. Mout, je had mijn hartje. Dankjewel Mout. Hartje terug. Lauren, ben ik de enige die dit net versteert? Denk het wel. Waarom kan ik dit verstaan? Wilst ik Drensmens uit Emmaatje? Nou, ik denk dat het ook wel een heel toek best. Of de hast Frieske vrienden. Dat mag haast wel. My Cookie zei, ik ben pest en ik ben nog steeds pest. Oh, dat vind ik heel vervelend. En ik denk dat ze gewoon met Ino praten mag. Dat is heel belangrijk. En ik hoop echt voor dat het pesten stopt. Anouk zei, for you. Nienke zei, for you. En Marit zei, altijd naar de juf of naar die master gaan. Nou, ben ik helemaal maar niet eens. Marielle zei 2 minuten. En Ninte zei het ek for you page. Nou, dat win ze.
Dan kun je naar de juf of meester of je kan diegene die geplaagd wordt een beetje steunen. Naar de jufta of kreeg je het gier. Je gaat snel op zoek naar de directeur. Blauw jasje, blauw jaske. Heb jij, open op! Jij laat de kaai. Wat ben je door? Oh ja, zie je! Met hem! Bist u zelf wel eens van je opkwam die het pest werd? Ik ben zelf gelukkig nooit pest. Ik had wel zien. Een typisch voorbeeld met een famke dat hij wel plegen waren en ik pest was. En achteraf denk ik hier meer optreden man. Maar ja, Ik als mens. als mens zijnde denk ik dat achteraf. Van we gaan het famke helpen man. Wat ik heb gedaan, omdat bij mij de eerste paar dagen ging het een beetje mis. Dat ik een beetje geplaagd. Meestal kwam ik een beetje verdrietig thuis. En toen heb ik het verhaal tegen mijn vader en moeder gezegd. Toen zei ik een paar gemene dingen tegen Poetin en Trump. En toen ging de volgende dag mijn vader mee naar de juf. Toen hebben we het uitgepraat met de klas. Kun je als leerkracht makkelijk zien wanneer het pest wordt? Nou, dat zul je net altijd. Het kan ik boetenskwaliteit gebeuren. Het kan ik onderwijs gebeuren. Het kan in de Riga naar de gymsale gebeuren. Dus je zult het net altijd. Maar daarom is het juist zo belangrijk om de maalkoren voor importeerd te blijven. En dat de ben ik het vertrouwen ha om dat door een leerkracht te melden. Ja, ik denk dat de directeur toch wel goed is. Ja. Zelf ben ik nooit pest, maar ik weet wel, als je pest wordt, dan kun je daar je hele leven lang last van hebben. Dus, rust op pest, of kist u in die pest wordt, praat erover. Dat is het allerbelangrijkste. Dan gaan we nog even naar wat reacties op Instagram. Nienke zei ja, ik ben heel vaak pest en daarom kom ik een heel soort van oorbijn op. Heel goed, Nienke. Nina zei het zeker, ze hoeft maar met een tengel aan mijn vriendinnen te zitten. Ja, doe best met erin, Nina. Femke, ja, van je mommers. Nou, heel goed. Renske die zei het, ik wie altijd degene die het pest worden. Net één kan toen van mij op. Zelf kom ik wel van bij hen op. Heel goed, Renske. Dankjewel. Noella zei het, ja, nou, heel goed en duidelijk. Lena die zei het, ik joeg de pestkoppen altijd door de beelig. Heel goed. Iemand die zei het, ja, tuurlijk. En Kaylee die zei, ja zeker, ik ben zelf pesten. En toen had ik één keer mijn heel oors vaststeld. En ze deden meteen niks. Sure, dat is praat. En Nina zei, ja zeker, ik ken hem maar min oer. Nou, dank voor al je reacties. Als je nog steeds pest wordt, ziet je dan hulp of praat er dan met je oor. Dat is heel erg belangrijk. Hey, bedankt voor het zien.